De Gijzelse Keienschieters hebben feest, want zij vieren namelijk dit seizoen het 6x11 jubileum. En het begin werd afgelopen weekend gemaakt met het uitkomen van de Raad van Vier en de jubileumprins. Er is een prinske geboren in de stal. Er is een prinske geboren in de stal. Ja, dat wordt zeker gevierd. We gaan op zaterdag 27 en zondag 28 januari hebben we een mooi jubileumweekend. Voor ieder wat wils natuurlijk. Dus we beginnen 's middags met de jeugd. Daar hebben we een mooi programma voor. En dan gaan we 's avonds hebben we een avond voor alle Gijzelse Keienschieters en Keienschieterinnetjes. Ook met een mooi programma. Hebben we het jubilarissen die gehuldigd worden. Ja, echt een mooi feest waar alle Keienschieters en Keienschieters voor uitgenodigd zien. En zondagsmiddags hebben we een dorpsbrunch. Quizje erbij, een muziekkapel erbij. Echt een gezellige Duitse merk, om het zo maar te zeggen. En 's middags hebben we het jubileumfeest waar alle verenigingen uit de gemeente Rooij en uit alle gemeenten Milderen-Wansum bij aanwezig zullen zien om samen het jubileum te gaan vieren in Zijlkei. Inderdaad, we hebben een aantal artiesten. Ja, bij de jeugd is er een artiestenfam dat past precies bij het springen wat de jeugd graag doet. Daarna komen Pim en P uit Wansum en de ZDF Superstars. Dus dat wordt gegarandeerd grote stimmung. En het hele weekend wordt de DJ Jelly uit Blitterswijk ondersteund. Zondagmiddag beginnen we met de Meulenblechkapel. En 's middags komen we nog goed zat en los. En we sluiten af met Proefmaar. En ook komen natuurlijk nog een aantal jeugdkapellen die het muzikaal zullen ondersteunen. Dat wordt gegarandeerd een mooi feest. Mooi programma, volle bak. Moeten mensen ook kaartjes kopen of kunnen ze gewoon zo binnenwippen? Ze kunnen hier gewoon zo binnenwandelen. We hebben geen entree, dus wat dat betreft kom allemaal gezellig naar Zijlkei. Dan wordt het een prachtig jubileumweekend. Onze jubileumprins van Friesland 24 is niemand minder dan Prins Ja, en even voor het uitkomen. Ja, hoe sta je dan in de zaal? Of zenuwachtig? Ja, niet. Ik ben penningmeester van de Vorstenraad. En wij mochten nog wat medailles uit gaan delen in Smakt bij de Kijvers en bij de Reuk in Blitterswijk. Dus ik ga je goede smoes om niet in Gijster te hoeven zien zaterdagavond. Ja, en op het moment dat je gevraagd wordt, hoe is dat precies gegaan? Dat is de voorzitter geweest. We waren in oktober zijn we naar een concert geweest. En toen zat ik neven hem in de auto. En hij zat kijk eens in het dashboardkastje. Daar liggen snoepjes, dus ik miek dat op. En er liggen geen snoepjes, maar witte handschoenen. Dus ik meende al dat hij zijn kamer aan het teksten was. Maar de vraag kwam toch of ik jubileumprins wil worden. Ja. Ja, samen in de auto kun je geen nee zeggen. Ik heb geen nee gezet. Ik heb het wel voor de formaliteit rechts met de vrouw over gehad. Maar mijn keuze was eigenlijk wel bekend. Ik wou het Gerard in de keer horen, ja. En nu blij, trots? Ja. Ik ben 10 jaar vorst geweest in het verleden. En daar heb ik 10 prinsen in het middelpunt mogen zetten. En ik vind het ook wel erg leuk om dit van deze kant ook kan ik er met te mogen maken. Hop op de pop, gas erop met Rob voor op. Vast vanavond samen.